De wenningcrisis. De kist er haast net meer omheen in Nederland. Om elke in een plakje ja te kennen, zoenen ze dat de wenten bijbouwd worden matten. De gemeente Tjierksterdeel wil in Burgum 68 nieuwe wenten bouwen. De vraag is, mij dat ten koste gaan van greengebied. Wij lezen de vraag voor om 3 inwoners van onze gemeenten die het verkies beginnen bij de provinciale statenverkiezingen. Ik ben Sander Terphuis, ik kom uit Veenwouden en ik sta voor de Partij van de Arbeid op de kandidatenlijst voor de statenverkiezingen. Ik ben Marieke Wiegersma, ik kom uit Den Bosch en ik zie als derde op de lijst voor D66 Friesland. Goeie, mijn naam is Brand Visser, ik kom van het Triemen en ik sta op de lijst voor de VVD. Er is in Friesland behoefte aan betaalbare woningen, maar ook net zo goed behoefte aan een mooie natuur. Wat de Partij van de Arbeid betreft kunnen die twee ook heel goed hand in hand samen. Wat daarvoor nodig is dat er met mensen wordt gepraat in een bepaalde plekken om te zien wat voor soort woningbouw in een bepaalde plek nodig is. En ook daarbij de deskundigen bij betrekken. Op die manier kunnen we bereiken dat er wel degelijk woningen komen, zodat dat ook niet ten koste hoeft te gaan van de natuur. En, ook heel belangrijk, zo bereiken we ook dat de grutto weer terugkomt in het mooie Friesland. Dat is het plan van de Partij van de Arbeid. D66 wil voor u. Ik mijn woningbouw. Wij willen bouwen voor onze inwoners in Friesland, voor jong en oud. Want Friesland is een prachtige omjouwing om in op te groeien en oud te worden. Wij willen bouwen in het dorpen, die trojeren op vreetje. Daarbij willen we betaalbaar bouwen, zodat de jongerijn ook in het dorp blouwen kan. Daarbij willen we inzetten op de kansen binnen de bestaande kernen. En zo willen we leegstaan makkelijker omzetten van woningbouw. Zo kunnen we duurzaam en betaalbaar bouwen, maar eeg voor de natuur en winnen we kleer voor de toekomst. Bouwenblinder. De VVD had woningbouw hoog op de agenda. Wij zijn voor bouwen van energie-neutrale woningen en betaalbare woningen voor onze jongeren en ouderen. Soms betekent dat natuur wieken maakt voor nieuwbouwplannen om onze jongeren en ouderen te huisvesten. Ben je ook eens met deze stelling? Kom dan 15 maart stemmen op de VVD. Deze video weer de laatste in een riege van fjouwer over onderwerpen die spelen in het noordoosten van Friesland. De aankomende dagen kunnen stookkennis meidje met mensen uit deze regio die het verkies beginnen voor de provinciale statenverkiezingen. Woensdag 15 maart, dan is het aan 4. Dan mag je stoot stemmen. Misschien hebben we deze fjouwer video's die helpen bij het meidje van die keuze. Bist er nog net helemaal uit, voel je dan vooral het kieskompas in. Een heel soort succes woensdag met die keuze.